PDirect de organisatie van het ministerie van Binnenlandse Zaken, die in samenwerking met RCN een deel van de werkzaamheden hier op Bonaire uitvoert. Iets over de historie. We hebben in 2014 was de wens in Nederland om ook in de avonduren zeg maar contact op te kunnen nemen met vragen over personele aangelegenheden, waar PDirect voor staat. En we zijn toen op zoek gegaan van hoe kunnen we dat op een goede manier regelen. In Nederland is dat vrij kostbaar om in de avonduren openstelling te krijgen. Je moet gebouwen openhouden, et cetera. En ons oog viel op Bonaire, waar 5 uur tijdsverschil zeg maar die overbrugging maakt. Zodat in Nederland tot 10 uur iedereen kan bellen. Het is eigenlijk te eenvoudig voor woorden, te simpel voor woorden. En het is gewoon even een moment van, goh, wat kunnen we met dat 5 uur tijdsverschil doen? Dat heeft tot gevolg gehad, we hebben gezegd van we beginnen hier een experiment of we 15 mensen op kunnen leiden. Samen met het SGB hebben we gekeken naar een goede opleiding, zoals we die in Nederland ook geven aan iedereen die instroomt, om hoogwaardig advies te geven op het moment dat mensen daarover bellen, maar ook om bepaalde werkzaamheden te verrichten. En zo was het experiment verruiming openingstijden, zoals we dat noemen, is geboren. Het was van meet af aan eigenlijk al succesvoller dan we hadden durven hopen. Want het is altijd even spannend, hè, want je gaat dan toch advertentie plaatsen. Want we wilden dat met Bonaireanen doen, of in ieder geval met mensen lokaal hier. Dus niet Nederlanders verplaatsen hier naartoe. Nee, we wilden gewoon echt Bonaireanen hebben die we die opleiding zouden kunnen geven. En ook een baan en ook een baangarantie. Experiment, omdat je altijd af moet vragen van lukt dat? Want zijn wij in staat om mensen op Bonaire zo op te leiden dat ze ook die gesprekken goed kunnen voeren. Dat ze ook zich eigen kunnen maken met de specifieke dingen op het personeelsgebied in Nederland. En nu 1,5 jaar later hebben wij zeg maar even de balans opgemaakt, een evaluatie gemaakt en die is eigenlijk enorm positief. Ik bekijk het even vanuit het perspectief van de organisatie zelf. Straks krijgen we ook nog wat over van wat het voor de eilanden hier betekent. Daar kan ik wat minder van vinden, omdat het voor mij veel moeilijker is om dat te bevatten. Maar vanuit organisatieperspectief heb ik hier gewoon een successtory. We hebben hier 15 mensen die allemaal aan een opleiding bezig zijn. Een opleiding die ze nog af moeten ronden, maar de verwachtingen zijn dat ze dat allemaal ook zullen gaan halen. En die evaluatie is voor ons ook een teken geweest van gaan we het nu ook definitief doen? Gaan wij nou dat experiment omzetten in een definitieve situatie op Bonaire? En het antwoord op is volmondig ja. We hebben dat gisteren ook al medegedeeld aan de groep zelf. Hè? Want met alle respect voor u, de medewerkers, die hadden natuurlijk het grootste belang om te horen van doe ik een opleiding, heb ik zo meteen een diploma, heb ik ook een baan? En het antwoord erop is ja. Sterker nog, om echt een volwaardig team hier te creëren, vinden we het ook belangrijk dat we het ook nog gaan uitbreiden. Dat betekent dat wij tegen het eind van het jaar weer een werving gaan starten om tussen de 10 à 15 mensen ook nog toe te voegen. Dan hebben wij hier een volwaardig team. Er zit een heel klein nadeeltje voor mij aan, want dat betekent dat ik in Nederland 30 banen niet invul. Dus er is ook sprake echt van werkgelegenheid die we uit Nederland verplaatsen naar Bonaire. Dat is wel een harde eis, want anders heb ik in Nederland 30 mensen die geen werk meer hebben, want ze doen het hier. En ik heb nu, ik ben hier bij de start geweest in september 2015. Een aantal heb ik toen van jullie toen ook gesproken. Toen ook handig heb laten zien hoe dat met dat 5 uur tijdsverschil zit. Ik ben hier nu 1,5 jaar later en ik ben echt aangenaam verrast over de kwaliteit. U kunt dat straks ook, u mag straks ook even ook aan mensen even vragen hoe ze het ervaren. Maar ook dat verschil tussen Bonaire, je hele levenssfeer hier, terwijl je mensen aan de lijn krijgt die in dat koude kikkerland Nederland zitten en allerlei vragen hebben over ouderschapsverlof, over bijzondere verlofregelingen of mijn salaris klopt niet. Dan moeten ze zich en verplaatsen in wat er in Nederland gebeurt en ze moeten zich verplaatsen ook nog in die techniek.